De voorbereiding op het nieuwe eredivisie-seizoen is begonnen. Honderden supporters trotseerden de hitte. Dagen minder was ideaal geweest, denk ook voor de mensen om te kijken. Alhoewel ze hier wel in de schaduw een plekje konden opzoeken. Voor de jongens was het denk ik wel even pittig om zo op te starten. Veel jeugdspelers op het veld, maar ook 2 nieuwe spelers. Nou ja, nieuw. Paul Gladon speelde hier al en is nu na 2 jaar weer terug. Toen we in gesprek raakten heb ik eigenlijk nooit meer aan iets anders gedacht. En wou ik alleen maar terug naar Fortuna. Ik heb goede gesprekken gehad. Ja, eigenlijk was het alleen maar Fortuna voor mij. Paul is eigenlijk altijd gretig, enthousiast, bereidwillig, vol energie. Alleen dat is wel iets wat wij ook goed in de gaten moeten houden richting een speler. Doordat hij ook zo enthousiast is, maar kan het ook zo zijn dat je hem over de klink gaat jagen. Dat moeten we wel goed in de gaten houden, want hij heeft een jaar lang niet met een groep getraind en helemaal geen wedstrijden gespeeld. En nog een nieuwe speler, Philippe Bretijn. 21 jaar en komt over van de Graafschap. Voor mij een grote stap. Het is gewoon eredivisie voetbal natuurlijk. En nou ja, Fortuna volgt me al een tijdje. Heel veel vertrouwen getoond. Dus ik vond het voor mij een mooie beslissing. We zijn blij dat hij gekomen is. Een jonge jongen met al wel heel veel ervaring in de KKD. Ja, en wij denken dat hij de volgende stap kan maken naar eredivisieniveau. Hoewel de voorbereiding gestart is bij Fortuna, is het elftal nog lang niet compleet. Er gaat nog veel veranderen. De komende weken zullen dus nog druk worden bij Fortuna. Dus er zullen zeker nog een paar spelers gaan komen, maar ook een paar spelers vertrekken. We hebben nog een paar jongens die met blessures kampen. En dan gaan we zien in de komende weken hoe dat zich ontwikkelt. Maar ja, wij hebben 1 missie hier. Dat is ons klaarstomen met de jongens die we dadelijk nodig hebben om het seizoen te beginnen tegen Go Ahead. Spits Gladon heeft nog een weg te gaan. Hij kampte met een kruisbandblessure en speelde de afgelopen 14 maanden niet. Ja, want het scoren ben je niet verleerd, dat zagen we net ook. Nee, daar ga ik vanuit. Dus daarvoor ben ik gekomen. Dus ja, daar ga ik alles weer doen om dat te doen.